Sì, sì, mettei. Pero no se miraba, a família não mirava. Mi devi budere. Doi paciências, e quando trava um bom, ora que eu tenho um bem mês, e quando está trava, pero não está. Ok, não está live para YouTube. Yes. Romanos por share link, dan temperatura romana. So que não está em vivo dan para YouTube. Dan teoria para nós por ranka sali. Dan just mande link. Dan teoria tu rende por. Dus dan no per subi je share ding cosa, we sangu no per subi. E mande para Jennifer te share rond per sangu no per subi. Alright, nós está bij commissar. Feliz noite para Unitur. Nós Oké, tem... we gaan traduzir, Steven. beginnen. Ah, oké. Yes. Oké, goedenavond. We gaan beginnen. Een hele fijne avond aan een en ieder. Yes. Yes. Come avete nos di dos tema, e tema già venuti da ora con matrimonio 30 zona cora. Se non stai dire con ne avenuti. Vanavond is onze tweede thema. En het thema is genaamd Wanneer de huwelijk in de rode zone treedt. Waar ben je dan? Corretto. Sino da cu maniera nostro mangiare per tamere essa e texto Prome Corinthians anges 3, 1-3, turnos tema nanda baita basari vesei. Zoals onze zuster Jennifer al van tevoren heeft gelezen, 1 Corinthiërs 13, vers 1 tot en met 3. Al onze thema's zullen rondom deze tekst gecentreerd worden. Ok, tremendo. Nostro margeni sta mete junto con ne, eta baita sungu de lese texto nang. Onze broeder Argenis zal de teksten lezen voor vanavond. Juist, e tambe cita nang. Alright, laten we ons beiden je. En ook de citaten. Oké, we gaan beginnen. Ok, laten we ons vamos cabeça, mas agora nostro margeni por guia nos de een palavra de oração. Laten we onze hoofden buigen voor een woord van gebed. Sim, laga nos reza. Laat ons bidden. Nos bom Deus, staat eterno, que mora in altura nan di cielo. Onze goede Heer Vader, eeuwige Vader die in de hemel zijt. Bom nombre sea santificado, glorificado e alabado ora e para sempre. Uw naam worden geheiligd voor nu tot in eeuwigheid. Dank je, Deus, para a noite aqui, que aba, se possível, dia mais. Dank u wel, Heer Vader, voor deze avond dat u nogmaals heeft mogelijk gemaakt. Conosco por abini, riba e plataforma aqui para studiar porciones de boa palavra. Dat we op deze platform kunnen samenkomen om bepaalde studies te doen. Nós te pedimos a Deus para tomar full controle de tema de hoje. Heer Vader, we willen u vragen om compleet controle over te nemen van deze avond. Abre nos mente não para compreender o Deus e palavra não de vida que você traz para nós. Open onze gedachten, Heer Vader, om uw woord te begrijpen vanavond. Nós te pedimos bendição especial para cada alma presente hoje. We vragen u om een speciale zegen voor ieder en elk aanwezig vanavond. E bendição especial, o Deus, para Steven Kende também guia-nos de tema hoje. En een speciale zegen ook voor broeder Steven die het thema zal begeleiden vanavond. Bendicionar nosso irmão Etef também, Senhor, que ainda também traduzir para nós. Zegen ook onze zuster Tiffany die zal vertalen voor ons. De uma maneira especial, o Deus, que põe a palavra não, que também de abo para e por vir a clear para nós para compreender a noite. Door middel van een speciale zegen, Heer Vader, zodat u mij woorden kan geven, Heer Vader, zodat het voor iedereen duidelijk is vanavond. Bendicionar minhas pessoas também, que ainda também lê esse texto na Bíblia, Deus.
Zegen mijzelf ook persoonlijk, Heer Vader, die de teksten zal lezen, Heer Vader. Y la haga para todo lo que sucedeu en noche. Cada palabra, En laat alles wat gebeurt vanavond, elk woord, cada pensamento, cada elke desejo y gedachte, acción, elke verlangen en actie por ahí van a glorificar vos santo nombre, oh Dios. mag leiden tot verheerlijking van uw naam, Heer Vader. Dank je por vos presencia, Señor. Dank u voor uw aanwezigheid, Heer Vader. Guia essa aqui foi princípio até na fim. Leid dit vanaf begin tot eind. Empoderar-nos com o poder. Geef ons uw kracht. Nós te agradecemos, nós te pedimos aqui em nome de Cristo Jesus. Dit danken wij en vragen wij in Jezus' naam. E o povo de Deus te bisa. Amen, Amen. e En amen. het volk Amen. van God zegt amen. Bueno, de minha parte também feliz noite, meu irmão Tour. A maneira nós Steven avisa para nós de 2 dias tem seminário aqui of campanha. Ook namens broeder Argenis. Fijne avond aan een en ieder. Zoals al is benoemd door broeder Christina. Dit is onze tweede thema vanavond voor deze campagne. E maneira nós bem te bisa hiera, essa aqui tem campanha tão esperada para hopi. En zoals we gisteren al zeiden, dit is Campanha. dit is een campagne die zo lang voor gewacht is. Amen, tremendo. Que men die preparado mes, Dus bereid je voor. sinta straight de mo stoel, Zit recht op je stoel. bo glas com água, Neem je glas met water. bo material principal com te Bijbel, Je benodigde materialen wat de Bijbel is. bo schrijf com bo pen, bo toma anotação, Je schrift en pen om notities te nemen. e também bo escrever bo pergunta na. En ook om je vragen te schrijven. Então, co especial com que pedi botar, En iets speciaals wat ik je wil vragen. laga bo concentração tá completo denge tema nang aqui. Laat dat je totaal gefocust mag zijn op deze thema's. Es decir, pone bo mes de medio ambiente que bo por concentrar ribe tema na. Met andere woorden, zet jezelf in een bepaalde ruimte zodat je gefocust kan zijn op elk woord tijdens dit programma. Juist, então coisa como que pedi meu irmão tefta, En iets wat ik ook aan mijn zuster Tiffany wil vragen. ora que het texto não deve worden lesa, Wanneer de teksten gelezen moeten worden, dus echt de teksto aan die Bijbel, dus echt de Bijbelteksten, nós te pedindo nou gewoon para volgen de eigen vertaling. vragen wij aan ieder om dit in hun eigen vertaling te volgen. Juist, jullie nós te kan mas moet dingen thema na. Zo kunnen we iets soepeler lopen gedurende dit thema. Tremendo. Oké, jullie nós moet continuar met irmão Steven. Yes. Oké, dan thanks. kunnen we verder, broeder Steven. Oké. Alsjeblieft, hou rekening met de tempo. Ja, oké. Zal we zeker doen. Yes, geen probleem. Oké. Nós sabe, nós deal com ayer het tema eigenlijk matrimônio, noviazgo e matrimônio bouw die ataque. Gisteren hebben we het thema bestudeerd, huwelijk en verkering of relatie onder vuur. Yes. Dus, pero ahora nós continuar que die dos, senhor. En vandaag continueren we met de tweede, want Sim, nós mira eigenlijk hoe die crisis eigenlijk ding, laat ons zeggen, de matrimonio dan, hoe hoop je dat je naar divorcio, nós mira hier. Want we hebben een crisis gemerkt dat in heel veel huwelijken scheidingen plaatsvinden. Correcto. Y nós mira con no solamente eigenlijk entre no cristianen, En niet alleen onder niet-christenen, pero también entre en creyente. maar ook onder gelovigen. Y ese tengo visto nos algo ave, que el enemigo ta rabia eigenlijk riba lo que te trata matrimonio. En dit moet ons wat vertellen vanavond, dat de vijand eigenlijk ongelooflijk kwaad is op
de huwelijksinstelling. Juist. Dus PC no 5, PC het tema ng aki is sumamente importante. Daarom zijn deze thema's van enorme belang. Oké, awo banwaka wo. Kiko tabata Jesus wo eigenlijk su último palavra na Ribe Cruz. Jesus muribai gewoon na sini of ela laga un mensaje atrás. Laten we nu kijken wat de woorden van Jezus aan het kruis waren. Zijn laatste woorden. Oké, laten we nos Kiko broeder Steven avisa op het eind. Sí, que menos se veo aquí de su último palabra, sí, esto boom. We zullen kijken naar zijn laatste woorden, naar Jezus' laatste woorden. Alright, laten we nos lezen. Mateo 27, 25 te 27. Dat kunnen we vinden in Matthäus 27, vers 25 tot en met 27. Pero miro margen, Jesco 26, 27. Maar broeder Argenis, pak alstublieft alleen 26 en 27. Ok, a palavra de Deus também se sinigi. E ora ei, pa motivo de não, ela duna Barabás libertad, mas Jesus, wara, me utilizando bom, sorry, Mateo 27, toch? Sí. 26, Matthäus 27. 27, vers 26 en 27. Yes. Mateo 27, me está em texto, Robes, me desculpa. Mijn excuses, ik had de verkeerde tekst. No problem. Mateo 27, versículo 26 e 27. Ok, het pisa. Als je me wakelo que eu tenho riba es scherm, als het goed is, dan te quadra eigenlijk het texto. Het pisa e ora ei, pa motivo de não, ela duna Barabás libertad, mas Jesus ela no. laga suta, toch? No, te wa querer escribir nu. Ok. Laten we de tekst op het scherm bekijken. Yes. E ora Jesus amira su mama e a discípulo que estava te estima para enang ela bisa su mama mujer ataboyu. Después ela bisa discípulo atabo mama. E for die e ora ei e discípulo a tomar cerca de den cas. Tremendo. Sorry, is bekend welke vers dat dan is in het Nederlands? Waar die vers dan is? Ok, ela game wake, pessoa me quer sama disponer obes, so dame wake pavo. In escritura. Want dan kunnen de volgers ook de juiste tekst erbij halen. Juist, je Yes, hebt helemaal yes. gelijk. Dame discoele, wa dame wake pavo lie. Discoe texto. Wat een bier un tiki, Oké, Juan 19, 26. De juiste Estava com tekst, Mateo. No, Juan 19, 26 con 27. de juiste tekst wat op het scherm staat is niet Matthäus, maar Johannes 19. Johannes 19, vers 26 en 27. Yes, você dat klopt. Ja. Nu klopt het. Thanks. Alright. Dus aqui na nossa mira, meu irmão, se maneira se wake het texto, dus mira que Jesus promete eigenlijk que ela vai of que ela será zo wowo. Dus voordat Jezus zijn ogen sloot, Oké, ela põe sua casa na orde. zette hij zijn huis in orde. Juist. Dus se nós waka um dia coisa que Satanás está atacar, tá em matrimônio. Dus als wij vandaag de dag bekijken, een van de dingen die de duivel aanvalt, is het huwelijk. Sim, que o estabelecido, nós algum matrimônio o estabelecido door de Deus. En we weten dat het huwelijk is ingesteld door God. Juist. Door die Ja. vormen anta door die trece confusão. En een van de vormen is door misleiding te brengen. Juist. Dus nós estamos eigenlijk door een movimento die homoseksualisme, LGBT, cultuur zijn dat we destruir eigenlijk een matrimônio que Deus estabeleceu. En we zien de ontwikkelingen in onze tijd, LGBT, biseksualiteit en verschillende
Dus van zulke thema's die het huwelijksinstelling wat God heeft ingesteld tegen te vechten. Correcto. Dus wanneer ze kwaaien, onze meer statistiek na aki, dat die cada shing matrimonio, kasi mitar of een tiki maku mitar, dat je gaat naar divorcio of separatie. Dus zoals we gisteren hebben bekeken, volgens de statistieken, van 100 mensen, een beetje minder dan de helft vragen scheiding aan. Juist. Dus no solamente wanneer we zo ding pa fo di cristianismo, pero ding cristianismo na meting hopi divorcio. Dus niet alleen niet-christenen, maar dit geldt ook voor mensen binnen het geloof, dat er ongelooflijk veel scheidingen gebeuren. Correcto. Dus de otra palabra, enemigo está ganando victoria cada vez que mira gente llega na divorcio. Cada un divorcio Dus, un victoria para enemigo. dus de vijand haalt elke keer weer overwinningen met elke scheiding die bereikt wordt. Juist, juist. Het logra de forma destruir casa, destruir familie. Op die manier verwoest hij huizen en families, Juist. gezinnen. Wanneer we zo arriven screen, het moeten we ons eigenlijk hopen bij dat die moet dingen kassen nangaki, dus you. Dus zoals we op het scherm kunnen meekijken, in heel veel gevallen zijn er kinderen bij betrokken. Het bisa kinanang de USA Today, het bisa met de scrumpiede zo. En ik lees even een citaat in USA Today. Juist, het bisa kinanang ko pa hopi mucha nang divorcio te laga cicatriz nang atrás ko nunca no te cura. Voor heel veel kinderen laat dit wonden achter die nooit meer genezen. En het bisa asta ding is nang te bolwe casa die dos via. Zelfs in degene die voor de tweede keer trouwen. Als er reed eten, mas alto in que sanga kasumbia so die divorcio. Dus zelfs in die situaties zien we de statistieken in scheidingen dat het ook heel hoog is. Correcto. Dus no solamente el rey de divorcio está alto, sino también es una separación está alto. Dus niet alleen de statistieken van scheidingen, maar ook separatie. Ja, niet alleen scheidingen, maar ook dat ze uit elkaar gaan. Juist, correcto. Y hace timbes a caminho de pareja no llegan a separar ainda, nada, vivando de me un caso. En zelfs in gevallen waarbij het stel nog niet uit elkaar is, ze wonen in hetzelfde huis. Pero no ting unión, no ting amor eigenlijk, toch dingen kan. Maar er is geen eenheid, er is geen liefde in het huis, ook al zijn ze samen. Dus aunque não te junto, pero toch não te separa. Ook al zijn ze samen, zijn ze toch uit elkaar. Juist, je moet je nou op je biata sofrer dingen caso aqui. En de kinderen lijden vaak hieronder. Sim, dus het probleem op je biata que ora que moet je dan de sofrer de caso assim aqui. Dus wanneer de kinderen dan lijden in zulke gevallen. Juist, portanto jou que moet je dan te asa llegan a questionar Deus. Krijgen we, of leidt dit dat de kinderen zelfs aan God gaan twijfelen. Juist, então we zo ook, dan tingo escolhe outra qua banda, dan tingo banda, bij que mama of bij que tata, pero maioria benen da bij que mama, toch? Want ze moeten nu kiezen, gaan ze met de vader, gaan ze met de moeder, maar vaak is het zo dat ze met de moeder meegaan. Oké, tremendo. Agora, nós também nós estamos bezig tiki-tiki, nós estamos bij dingen tema, nós estamos estudando esse assunto aqui. We gaan stuk voor stuk in deze iets dieper in het thema. Denk eraan, we zijn dit aan het bestuderen. Juist, en dus spelen ze bij touch varios punten aan. Pero ahora, nós também we gaan verschillende punten bespreken en nu. Oké. No solamente el matrimonio entre hombre y mujer de una crisis. Dus niet alleen het huwelijk tussen man en vrouw is in een crisis. O finalmente dat terminado en divorcio. Die uiteindelijk leidt tot scheiding.
Pero también eigenlijk een relatie entre nos con Cristo. Maar ook heeft het invloed op onze relatie met Jezus. Ok, pues nos avisa, foi comienzo, e seminário aqui não está pendendo casaço. Dus zoals we vanaf het begin hebben gezegd, deze campagne is niet alleen voor getrouwden. Pero é também para nós como indivíduo, para com Maar het is Cristo. ook voor elk individu persoonlijk met Christus. Ok, pues nós também é suposto de casar com Cristo, com Cristo. Want wij moeten ook één zijn met Jezus Christus. Ok, laten we eens een tekst van Jeremias 3:4. We gaan een tekst pakken in Jeremias. Juist, 3:4. Hoofdstuk 3, vers 14. Juist, pues nós vai mirar com o tema aqui tá para pero tour rende awe. Zo kunnen we zien dat deze thema voor iedereen is. Right, miro man, dale numa. Volve, o you hombre nang infiel, Señor te declara, pa sombra mita un maestro pa boso, y lo mituma boso, voor die un staat, y dos voor die un familia, y lo mihiba boso na Sion. Ok, tremendo. Ok, então agora, você te avisa que volve o homem infiel. Que me é o homem, of me avisa, é pueblo aqui na Antakiko. Infiel. Dus zoals de tekst zegt, keer terug tot mij. Dus dit volk is niet gehoorzaam. Juist, você te avisa, lo me toma boso, que nada que é pueblo, meervoud. Dus het spreekt hier tot het volk, want het spreekt in meervoud. Ok, nós começamos met 2 Coríntios rato, 1 versículo 2. We pakken ook 2 Korintiërs, hoofdstuk 11, Yes, vers 2. correcto. Você diz com nós que mira ave que não é solamente para matrimônio, tem para gente casada, mas também Waarom? gente casada com Cristo. Waarom pakken we deze teksten? Want we willen laten zien, we willen laten blijken dat dit niet alleen voor getrouwde stellen zijn, maar voor ieder die met Christus getrouwd wordt te zijn. Correcto. Que te dice mi hermano? Pa sombra mita jaloers pa boso ku un jaloers hij di Dios, pa sombra mia comprometer boso ku un esposo, pa me por presentar boso na Cristo como un virgen puro. Alright, vamos mirar que menta é pueblo aqui, tá esposa, então Cristo tá é esposo, é verdade? Dus dit volk is de echtgenote en Jezus is de echtgenoot. Juist, e nós agora, ele diz, minha comprometer você com esposo. En zoals het zegt, ik heb u uitgehuwelijkt aan één man. Juist, para não casa com Cristo, vamos mirar? Zodat ze kunnen trouwen met Jezus. Zien jullie het? Como virgem puro. Als een kuise bruid. Juist, que men die in naam wat mira trove, ku esaki te conta pa tur hende awe. Dus zo zien wij dat dit telt voor iedereen. Juist, que men die awe nu en pobisa no, pero minota casa no, eta pavo tambe. De tekst ook hier op screen. Dus niemand kan zeggen vandaag, oh nee, dit is niet voor mij. Juist, eta pa nos tur. Agora. Het is voor ons allen. Lago nos cueme de gis touch ribuncita aqui, no se mirei op pantalla. We gaan nu een citaat bekijken op het scherm. Então nós vai ler, esta visa, se vir uma argenis police, é parte do papiamento logicamente. Ok, devisa nos, ela referinan na edia nang bendito de Eden, ora Dios a pronunciar turcos, hopi bom. Ja, sigue no? Para. Ok. Man su mic zero, me tengo bien back pe. Parame. Ok. Yeah. Ja. Over tengo bien. Ja. Yes. Het refereert naar Eden, ik weet niet wat.
juist, dus de parte arriba, maar si bewak boven parte arriba in Engels, ema kabilese, tena very good. Je ziet het niet, hè? Oké, let me have mic back. Juist. Oké, laten we ons lezen de nuevo. Het is ons el referie na Het heeft hem verwezen naar het dia nang benditiona di Eden. naar de gezegende dagen in Eden. Ora Dios pronuncia turcos. Toen God alles heeft opgenoemd, of Utabata hopibong. dat alles zeer goed was. Oké, het is ora matrimonio y sabat. Op dat moment werd het huwelijk en de Sabbat Nang origen heeft hun oorsprong institution gemelo. Dus Een- gemelo de tweeling. Dus, een tweelingsinstituut of instelling Juist, pa e gloria di Dios na beneficio di humanidad. ter glorie van God tot voordeel van de mensheid. Juist. Het wil zeggen, ora e creador a uni Toen de schepper tot eenheid, juist a uni man di e pareja santo de matrimonio toen de schepper de handen van het stel in eenheid bracht, bisando un Zeggende. hombre juist un hombre lo laga su tata y su mama de man zal zijn vader en zijn moeder verlaten y lo uni con su esposa y nan lo ta un. Oké. en zal zich samenvoegen met zijn vrouw en ze zullen één vlees zijn. Oké, non so quando siete di no. Ok. Dus non Tot sai daar. basicamente ora non so wak mi romano. Dus Oké, zoals we met zien. andere woorden, Ja, zoals we zien. Sì, oké, meneer Samira. zoals we zien, Oké. Institution gemelo aqui, dus twin. deze tweelingsinstellingen Correcto. Tienen origen voor die creación. Esta es Sabbat y el matrimonio. ze hebben hun oorsprong sinds de schepping, dus de Sabbat en het huwelijk. Juist. Dus siendo que uno sabe que o inimigo te ataca el Sabbat, En terwijl we weten dat de vijand de Sabbat aanvalt, ok, dori instituir un día otro na lugar de el Sabbat de 7 días. door een andere dag in te stellen dan de Sabbat, de zevende dag. Assim também la instituir algo outro na es matrimonio santo também que wordt instituído in creación. Zo heeft hij ook iets anders opgezet om het huwelijk instelling tegen te gaan. Correcto. Dus ora com un matrimonio de un crisis. Dus wanneer het huwelijk in een crisis zit, Ok, wat mira também que el pareja aqui também de uma maneira ou outra ta quebra esse sábado também. Você não anda dus junto. dan kunnen we zien dat deze stel dan ook de Sabbat breekt, want ze zijn samen. Juist. Então, então com um exemplo. Ik pak een voorbeeld. Ora com el pareja de um problema, dus discussão, pleitamento. Wanneer het stel in een probleem zit, dus discussies, ruzie maken. Juist. Então, nós sabemos que o sábado é dia de descanso. En we weten dat de Sabbat de rustdag is. Com a pareja por ter descanso sem antes de um problema. Hoe kan het stel dan rust hebben als ze in problemen zijn? Juist. Dus você sei também que iba finalmente que não tem paz, não tem sossego, rive dia do Senhor. Dus dat leidt dan dat ze geen vrede, geen rust in de Sabbat hebben. Dus, nada cada um, é sábado e é matrimônio da duas instituições tweeling. Dus ze lopen samen in hand, de Sabbat en het huwelijk als tweelingsinstelling. Ok. Agora, dus, se inimigo pode destruir matrimônio, dus família, Dus als de vijand de familie kan verwoesten,
lógicamente llegan a destruir la iglesia. Dan kan hij ook logischerwijs veroorzaken dat het de gemeente uit elkaar haalt. Correcto, juist. Para sombra iglesia te constituir die familia. Want de gemeente bestaat uit families. Dan nós como família de junto, casnang de junto. Want het zijn gezinnen die samenkomen. Dat vormt iglesia. Die vormen de kerkgemeenschap. Juist. Então se a iglesia wordt destruir of te den problema. En als nu de gemeente in problemen zit, Então logicamente nós não podemos uma influência bom na esnang rondo de nós. dan logischerwijs kunnen we geen goede invloed geven aan hen rondom ons. Juist. Dus inimigo te paga a luz de iglesia. Dus de vijand dimt het licht van de gemeenschap, van de kerkgemeente. Juist. Dori hiba e família na of meu isa e matrimônio de crisis. Door het huwelijk in een crisis te brengen. Oké, laten we nou kiko hermano vai te bisa de caso aqui. Oké, laten we bekijken wat zuster White hierover te zeggen heeft. Yes. Oké. Nós temos escuchado o tema. Yes. Ja. Het bisa, a sociedade consiste de família De gemeenschap bestaat uit gezinnen. e eta lo que e cabeça die família tá assim. En het maakt wat de hoofden der families ervan maken. Voor de coração tá sali assunto nan de vida. Uit het hart komt de zaken van het leven. E coração de comunidade, de igreja e de nação tá e hogar. En het hart van de gemeente en ook van de maatschappij is in het gezin. Het bisa e bem-estar de sociedade e éxito de igreja. Het voordeel van de gemeenschap en het succes van de kerkgemeente. E prosperidade de nação. De vooruitgang van de natie. Dat depende de influência nan de hogar. De vooruitgang van de natie is Dat depende de influência nan de hogar. Het is afhankelijk van de invloeden vanuit het gezin, van gezinnen. Juist. Juist, tremendo. Mir un romanta puntra hoy di YouTube, tem problema para subir. Nero avisa por waki riba YouTube. Met de sowieso met de copy link. Ik zag dat iemand problemen had met in de Zoom gesprek te komen, maar die kunnen ook volgen via YouTube. Juist, maar share link sowieso. De link is geshared. Alweer. Juist, dus nós mira com irmão vai te visa a sociedade consiste de família. Dus we zien wat zuster White zegt over dat de gemeenschap bestaat uit families, gezinnen. E a coração de comunidade de igreja, de comunidade de igreja e nação tá e hogar. En het gezin is aan het centrum, dus is het hart van de gemeenschap en de maatschappij. Correcto, dus juist. Dus mientras que nós está passando em seminário aqui. Dus terwijl we door deze campagne heen gaan, ja, nós vamos descobrir logicamente het tema na rondo de matrimônio que está em zona Corá. Zullen we logischerwijs de thema's bespreken in het huwelijk dat in de kritische zone zijn, de rode zone. E nós me temos na conta que o princípio que nós lo cobre de série aqui. Dus we moeten rekening houden met de thema's, de onderwerpen die ter sprake komen tijdens deze campagne. Oké, nota effectivo en nota bejuda. Ze zullen niet effectief zijn, ze zullen niet helpen. Para salvar nenhuma relação, nenhum matrimônio, nenhum noviazgo. Ze zullen niet helpen bij te dragen om een huwelijk te redden, een relatie of een verkering. Ok, a menos que tanto é homem e mulher.
tenzij de man en de vrouw está dispuesto para tener na el principio nan di Dios y para cumplir con él. bereid zijn om zich te houden aan de principes van God en eraan te voldoen. O sea, ayer no se toca un parte de je, pero no se continua. Gisteren hebben we een klein stukje hiervan behandeld, maar we gaan verder. Juist, pues eso conta lógicamente para el individuo que también me está voluntario para cumplir que principio nan aquí. Want het telt ook voor het individu die ook bereid moet zijn zich aan deze principes te houden. Esto es mesmo cosa de nuestra relación para con Cristo. Het is hetzelfde in onze relatie met Jezus. Juist, ahora con nuestra relación te quebrar con Cristo, Wanneer onze relatie met Jezus gebroken is, es solamente una forma para esa que guardo restaurar. is er maar één vorm om dit te herstellen. Ok, vamos a acurato Juan 5:17. We gaan nu de tekst bekijken, Johannes 5, vers 19. Ok, vamos aqui. So, tanto nos romando que nós também mira eigenlijk com Cristo tá bispo seu ministério por cumprir tanto como su tata tinco junto, assim também é indivíduo, pois ambos, tanto é homem como é mestre junto. Lá nós que Juan 5:17 Dus nós mire. zo kunnen we ook zien, door middel van deze teksten, hoe Jezus en de Vader samenwerken hierin en zo ook dat de man en de vrouw hierin samen moeten werken. Okay? Juan 5:17. Aha. Ito bisa, mas Jesus a contestaram, mitata te trate a oor e mitambe te tra. Juist. Juist, que men die Dios eigenlijk junto, que men die etata junto com ajuda tra. Dus Jezus samen met de Vader Juist, te tra. werkt samen. Patrese, por isso agora bom, Bijbel avisa nós que através de Cristo Jesus, Want de Bijbel zegt ons dat door middel van Jezus etata a trazer a reconciliação entre nós com o Berg. heeft de Vader verzoening gebracht aan de mens door middel van Juist. Jezus. Que men não dos atraunto de unidade. Dus samen werken zij in eenheid. Pois mesmo coisa que pareja chega a uma reconciliação, Dus ook dat het stel kan komen tot herstel, juist, messe tra junto, tanto homem e mulher, messe une junto para chegar a uma reconciliação. ze moeten samenwerken. Zowel de man als de vrouw moeten Juist. er samen aan werken om tot herstel te komen. Juist, en op een binde banden zo. Het kan niet van alleen één kant komen. Juist, mas que nos maneiras de bisayera, mas que é sunta bisa que teta correcto, e também me Ook als- junto. Ook al zegt degene dat ik gelijk heb, ook zij moet samenkomen. Juist, e se te conta também para é gunota casar. Dat geldt dus ook voor degene die niet getrouwd is. Ok, lá vamos bij de Mateus 19:5-6, para nos wakker zeggen. We gaan nu dus ook naar Matthäus 19, vers 15 en 16, Nee, vers om dit 5 te en 6. bekijken. 5 en 6, sorry. Juist. Ja. Matthäus 19, vers 5 en 6. E avisa, para motivo aqui, homem lo abandona su tata e mama e lo uni com sua esposa e nan dos lo vira carne. Assim nanto, nan nota dos más, sino carne. Pese lo que Dios a uni, no laga ningún gente separar. Amen. Nós mire o princípio, ó. Zien we de principes hier? Deus está junto, nós também traz para chegar a uma solução. Dus samen gaan we werken om tot een oplossing te komen. Ja, so a maioria bem nessa bisaieira sempre ainda bisa no tami, tá Maar vaak gebeurt het zo, zoals we gisteren ook hebben besproken, het ligt niet aan mij, het ligt aan de ander. no tá ami, tem hueco para dunami. Het is niet aan mij, het is de vrouw die u mij gaf. A no tá ami, te colebra ganhami.
Het is niet, ik ben het niet. Het is de slang die mij heeft misleid. Juist, correcto. Dus nós também wak awe também voor die perspectieven die individuo. Dus we gaan dit nu ook bekijken uit het perspectief van een individu Juist, kun nota converti die niet bekeerd is e com quebra su matrimônio, su relação com Cristo. en die zijn huwelijk met Jezus heeft verbroken. Esse een laço de unidade. Dus hun eenheidsband. Juist, en mesmo passo não te conta para o indivíduo aqui, para por Dus- bira back com Cristo. Dus dezelfde stappen moeten genomen worden door het individu om weer samen te komen met Christus. Juist, então assim é para por reconciliar back com Cristo, assim também, assim te conta também para o homem e a mulher com mestre reconciliar com o outro. Zo kan er dan verzoening plaatsvinden met het individu en Jezus en zo ook de man en vrouw. Juist, agora, sim. Agora, a pergunta de Bini, com quem não me se reconciliar para mim? Dus, é homem e mulher, é matrimônio de zona cora. Dan komt nu de vraag, met wie moeten ze dan verzoenen? De man en de vrouw en ze zitten in de rode zone, in de kritische zone. Ok, com quem não tem que reconciliar para mim? Met wie moeten ze eerst verzoenen? Boa pergunta, não? Is Com een outro, vraag. com outro para mim, Met elkaar? não, onde falho tá? Foi, sim, uma é falho principal da cinta. Waar is de kern van de fout? Ok, individualmente, Individueel, não me se reconciliar com Cristo para mim. individueel moeten ze zich eerst verzoenen met Jezus. Porque door com não relação com Cristo de quebrar, Doordat hun relatie met Christus verbroken is, seja de homem ou mulher, tu dois, zij het van de man of de vrouw of allebei, é relação adrenta de zona cora. daardoor is de relatie in een rode zone, in een kritische zone gekomen. Juist, en não para bij outro. Para sombra é sei falta, ou falta de sei, Het kan niet anders. Omdat je dat mist, te pensei me bota het refleja back dingen matrimônio. dat reflecteert weer terug in het huwelijk. E cava refleja back dingen igreja. En dat reflecteert zich ook weer terug in de kerkgemeenschap. Wacht, nós propone hoop programa na igreja, Kijk, we kunnen heel veel programma's organiseren in de kerk. pero tanto tem que família não te quebrar, vai que de meleu. Maar als de families verbroken zijn, dan blijft het op hetzelfde Juist. punt. Pas lo que ting dingen kaas não, te sei ting de igreja. Want wat er in de huizen zijn, dat is ook in de kerkgemeenschap. Dus é promete caminho que nós temos bij, para fix ta e kaas não. En dus de eerste plek dat we moeten benaderen zijn de families, de huizen. Pensei Jesus avisa na primeiro lugar, promete que ela será o ovo. Dus daarom zei Jezus ten eerste voordat hij zijn ogen sloot, Ela avisa, moe ata boiu. vrouw, hier is uw zoon. Depois ela avisa discípulo, ata bo mama. En tegen de discipelen zei hij dan, hier is uw moeder. E ela tomou-se que já na casa para cuidar. En hij heeft haar in huis genomen om voor haar te zorgen. Correto. Pensei, mas de como, somos Deus, Jesus põe sua casa na orde, promete. Want Jezus heeft ten eerste zijn huis in orde gezet. Ok, vamos em Juan 4:8. Oké, we gaan nu naar 1 Johannes 4:8. Ok, vamos lá com Deus volta resolver o problema de matrimônio no primeiro lugar. Laten we bekijken hoe God het probleem in het huwelijk oplost. Ok, In eerste instantie. a pergunta tá, Jesus of Deus, está começa a prometer na o problema Dus de vraag is van Jezus of God. Begint het eerst bij het probleem? of promete está começa a demonstrar que ele quer e ele estima ainda.
Of laat hij eerst zien dat hij voor die persoon, dat hij om die persoon geeft en dat hij het beste wil voor die persoon. Ok, laten we eens Promé Juan 4:8. Oké, we lezen 1 Johannes 4 vers 8. In Johannes 4, vers 8 bisa. Es un que no conoce Dios. No, es un que no te estima, no conoce Dios, por sombra Dios está amor. Juist. Que men Dios de amor, dus de otra palabra, si no, God is liefde, met andere woorden. si no tiene amor en el hogar, Als er geen liefde is in het gezin, tapa sombra alaga man de Dios bij. is omdat de hand van God werd losgelaten. Pues si esposo ta un Dios, Want als de man één is met God, el amor de Dios me se viva denje. moet de liefde van God in hem wonen, in hem zijn. E vice-versa e mujer también. Vice versa dus ook de vrouw. Pues fuera tem pleito e desunião e também separação, Dus zodra er discussie en uit elkaar en scheiding is, seja dinang of ambos de maioria caso alaga Dios umambay. zij het één of beide, in vele gevallen beide, hebben Gods hand losgelaten. Juist, dus we zeggen, ambos me serviço que Dios por receber voor de Dios e amore. Daarom moeten beide terugkeren bij God om weer deze liefde te ontvangen. Pues una me se estima Dios na primeiro lugar, Want ze moeten God in eerste plaats van hem houden cabe na estima outro. en dan kunnen ze elkaar lief hebben. So di combo no por duna lo que bonotin. Waarom? Want je kan niet geven wat je niet hebt. Juist, lo que botin bo duna. Wat je hebt, kan je geven. Ok, eu vou lá no swak met um ser humano de princípio aqui não, no swak com met Mirele. Ik ga u wat laten zien, een Oké. principe. Ok, dus nós mira precisamente aqui na bank links, hoor, vou aqui de screen. Dus op het scherm aan de linkerhand, voor Ja, degenen die Samira. het kunnen zien, Nós mira santuário, de verdade? zien we een heiligdom. Sistema caminha gente te receber perdão. Een plek waar men komt om vergeving te krijgen. Juist, dus ora com nossa relação te quebrar com Deus, Dus wanneer onze relatie met God verbroken is, door die picar, door zonde, Deus tem fórmula para por perdonar nós, chega na tal weg com nós. heeft God een formule om de mensheid weer één te maken met hem. Dat wij weer één kunnen worden met God. Juist, para por drecha relação quebrar, para por Om de drecha verbroken relação separar. relatie, Juist, om de verbroken relatie te herstellen. correto. Deus tem um plan aqui, não sei que nós chamamos plan de salvação. God heeft deze plan, het reddingsplan, Juist, noemen we dit. que conta tanto para esnang casar como esnang com nota casar. Dit telt zowel voor de getrouwde stellen als de niet-getrouwden. Juist, que mendi, ora que a relação matrimonial está de zona corata, está de crisis, Dus wanneer het huwelijk in een rode zone of kritische zone is, juist. Nós te mira ora na ding, tapa sombra turdo está na onda, e homem mover onda nanta. Het is- Basicamente. het is omdat, waar bevinden zich de vrouw en de man? Waar gaat het mis? Turdo está pa fode a curar. Allebei zijn buiten de Juist. Kura, buiten de tent. Juist, laten we zo zeggen. Oké, pues door que tem problema matrimonial, problema Dus omdat er huwelijksproblemen zijn, na nota de harmonia com o outro, maneira de mira, nós mira escrever aqui não? ze zijn niet in eenheid met elkaar. Turdo está pa fo de curar. Allebei bevinden zich buiten de tent. Juist, e essa aqui nós mira, é problema sério. En dit is een echt probleem. Mas se Een é zwaar homem probleem. e a mulher, ambos está pa fo, Want als allebei buiten zijn, buiten de tent, ora que Jesus termina sua obra na favor de humanidade,
Wanneer Jezus dan zijn werk beëindigt ten voordeel van de mensheid, Nante pafo eure nano por salva dinge quadro zijn ze buiten. Dus op die manier kunnen ze niet gered worden. Juist, dus pessoa meseta com Cristo para o salva. Want je moet één zijn met Christus om gered te worden. Você ave nossa wak e tema na aqui tá sumamente importante para cada de nós. Daarom bespreken we deze thema's, want ze zijn van zeer belang voor ieder en elk van ons. So eu bem nós penso que o matrimônio é com algo separar, algo que Deus não dá worry mas já com né. Heel veel denken dat het huwelijk iets is dat apart is van God, dat God hier geen zorgen over maakt. Pero Deus é tu mas aqui sumamente na sério e esta conta, esta costa nos salvação. Eigenlijk Maar sim God nós neemt tomei na dit- wega. Maar God neemt dit heel erg serieus en het kan ons zelfs onze redding kosten. Juist, de precede visa é saque esta conta para o indivíduo não também, ora com uma nota de unidade com Cristo, nanta para fodia curar. Daarom geldt dit ook voor een ieder individu dat niet één is met Christus, dat ze zich dan bevinden buiten de tent. Yes, lá vamos com o rato Revelação 22, vers 4 e 5. Laten we even gaan kijken naar Openbaring, Yes. hoofdstuk 11. Openbaring, nós vamos ver aqui 22, vers 4 e 5. Hoofdstuk 22, vers 14 en 15. Yes. Openbaring 22, 14 en 15. Bendicionata es nang ku talaba ng payanang pananting derecho ribe palo di vida y panang por 30 estat dor di porta nang pafo e kachonanta ia si donan di brua ia fornica donan ia mata donan ia adora donan di Dios falso y tu restan ku tastima y ta práctica mentira. Ok, que men die pafo. Nanta, Dus is buiten. Ze Juist. zijn buiten. Juist, pero não por 30 dingen staat door die poorten aan. En ze kunnen de stad niet betreden binnen door de poorten. Dus é outro não que cita 30, Bijbel diz nos em versículo 4, não bendicionar. Dus degenen die wel de poorten kunnen binnengaan, de stad in, zijn gezegend. In outra palavras, não que no 30, contrário nesse, tá maldicionar. Dus degenen die dan niet kunnen binnengaan, zijn vervloekt. Juist, que men sei Cristo que va nos toma essa aqui hopi na sério. Lá nos wak maneta Daarom wil Jezus dat we dit erg serieus nemen. Laten we nog een tekst bekijken. Não, que nada bisavo, Cristo queima, põe na grande va nos mire. Cristo que pa é indivíduo por topa cune del lugar santíssimo. Hier op het scherm kunnen we zien dat Christus wil dat we hem ontmoeten in het meest heilige. In het heilige der heiligen. Mesmo coisa que se não da casa. Net zoals degenen die getrouwd zijn. Cristo que topa que pareja den e unidade aqui, também del lugar santíssimo. Dus ambos e que topa com een iding. Christus wil hun beiden ontmoeten in het heilige der heiligen. Yes. Oké, dus, het is een como que... Dus, Ja. Het is een Ja. Como que pareja aqui também, dus is nou moet de een zona correct, também te parar para fora die porta, com een probleem. dus omdat het stel die met huwelijksproblemen buiten de tent zijn, Mesmo cosco e indivíduo também, com a quebra Zo, seu ook pacto com Cristo, zo ook het individu die zijn verbond met Christus heeft verbroken, assim é também te parar para fora die santuário. zo staat hij of zij ook buiten de tent. Juist, pero é tinco topa com Cristo del lugar santíssimo. Maar hij moet Jezus ontmoeten in het heilige der heiligen. Juist, so, a mesma coisa ora que Deus disse a Moisés, me que topa cubo del lugar santíssimo. Het is net zoals Jezus tegen Mozes zei dat ik jou wil ontmoeten in het heilige der heiligen. Juist, me que papia cubo fei di stoel de misericórdia.
Ik wil met jou praten vanaf het genade Oeh. stoel. Ja. Mercy seat. Misa kon Ja. Juist. Dus idem Dios que papi conos. Pero, Dus daar wil God met ons spreken. Maar juist, dus nós temos que passar de processo aqui, de santuário. Maar we moeten door het proces van het heiligdom heen gaan. Juist, pessoa Dios que vira conosco back. Want God wil weer één worden met ons. Mesmo coisa que pareja, mas vira com o outro, com Deus. Net zoals het stel ook samen met elkaar. Samen één met God worden. Juist, agora me diz botar verso aqui riba screen. Então nós temos Nou, tanto met- no papiamento como em inglês. Oké, ik laat nu één vers op het scherm verschijnen. Zowel in het papiament en Engels. Ok, na papiamento eigenlijk, nós estamos bij receber, we diz aqui. We gaan het lezen, je kan het ook bekijken. Na papiamento eigenlijk de visa como que nós temos confiança para dentro do lugar santo. Doordat we vertrouwen hebben om het heiligdom te betreden. Na inglês de visa para dentro do lugar santíssimo. Om in het heilige der heiligen te komen. Correcto, dus e den Deus que topa nós, den el lugar Dus daarom. santíssimo. Daarin wil God ons ontmoeten. In het heilige der heiligen. Então eu pergunta também, Romanos, estima. Dus dan is de vraag, mijn geliefde broeders en zusters. Você quer nós, lá visa pessango te casar of pessango não te casar, Denken we dat de getrouwde stellen als ook de niet getrouwde. nós poderíamos ter lugar santíssimo caminho de Deus te guarda nós. Denken we dat wij het heilige der heiligen kunnen betreden waar God ons opwacht. Sem prometer reconhecer nossa condição e mira com nossa Zonder eerst onze staat te erkennen. Wacht, Deus que doa nós, segundo Hebreus 4:16. God wil ons volgens Hebreeën 12 vers 6. Juist. É que para nós receber misericórdia. É que doa Hij wil nós ons genade geven volgens Hebreeën 12 vers 6. e doa nós graça. 4 vers 16. Juist, Hebreu. Hebreeën 4 vers 6. Juist. 16. Juist, correcto. Para nós ponha graça para ajuda em tempo de necessidade. Dat we genade krijgen om in de tijd van nood te kunnen gebruiken. Correcto. Lá nós vamos escrever screen nós te mirele mamio. Op het Oké. scherm kunnen we dit beter bekijken. Dus nós te mira que de peilta e Deus que topa nós. Waar de pijl staat aangewezen, daar wil God ons ontmoeten. Correcto. Voor Dus degenen die het kunnen zien. tour sobre ainda te parar para fora. Dus ieder ander staat buiten. Nós não podemos dentro para louco ding. We kunnen niet zomaar binnenkomen. Para me diz rato que telefone de ring net ou aqui ding ik Klein momentje, mijn telefoon gaat nu net af. Oké, maar zeer WhatsApp. Oké, nou, juist. Oké. Oké. Oké, vamos back. Ito bisa nós, pero ito bisa sim Maar- vamos. Ja, oké. Nós não podemos dentro para louco eigenlijk de santuário. We kunnen niet zomaar het heiligdom betreden. Juist, het is een processo com ele, para nós por cana. Er is een proces die we moeten volgen. Oké, wanneer ze mira riba assim, lá embaixo me ponele. Anterior wat mira com Ik ga het ding, op het scherm zetten. voor wat dentro de lugar de cura. Zodra je de tent binnenkomt, E primeira coisa wat top um altar de sacrifício. het eerste wat je tegenkomt is een altaar voor offers. Cava ora vou cava de passa e experiência de altar de sacrifício. Na deze ervaring, dus het altaar van offer, Agora bom, cada parte tem uma ervaring. elke gedeelte is een ervaring. Depois wat passa bijna el lavamano. En dan ga je door naar het handwassing. Juist. Depois wat dentro del lugar santo. Dan zal je eerst het heilige betreden. Juist. Dan moet je disponer op screen wat topa na man rechts in mesa Ook die mee pan. op het scherm.
Aan je rechterhand zie je de tafel der toonbroden. Na wo man links, e candelario. Aan je linkerhand de kandelaar. 7 Mee. kandelaar. Mei, e altar di ciência. In het midden het altaar van reukoffers. Dus we passen drin, atrás die velo. En achter het gordijn, Wat als je daar binnen betreedt, het top, que arca di alianza. daar zie je het ark van het verbond. E dentro botin e tabla nan di 10 mandamento. En in het ark van het verbond zit de 10 geboden, de stenen tafelen van de 10 geboden. E pote di maná Een pot met manna e a bara di Aaron com a floria. en de staf van Aaron die bloeit, in bloei staat. Juist. Dus a pergunta de vira, qual é o processo door o qual Deus taíba nós como indivíduo dentro? Dus de vraag nu is, in welk proces leidt God ons om te volgen? Juist, para nós poder reconciliar com Ele individualmente. Om individueel verzoend te worden met hem. E essa aqui acontece, tá? É santuário. De En única de forma. antwoord is door middel van het heiligdom. Dat is het enige vorm, Juist. enige manier. Dus mescos que Deus tem bij indivíduo door die santuário, Dus net zoals God het individu leidt door het heiligdom, para por reconciliar com Ele, om met hem te verzoenen, assim é que ele pareja também que tem problema matrimonial door die mesma experiência aqui. Zo wil God ook het getrouwde stel door dit proces heen leiden om tot verzoening te komen. Juist, este é o processo de santuário Dus het proces van het heiligdom para não poder reconciliar com o outro. om met elkaar verzoend te worden. Juist, vamos bij die verhaal de Mateus 25:8. We gaan nu naar Matthäus 25 vers 8. Yes, então nós vemos aqui que de promessas que Deus está assim, para En hier poder bekijken we dan de eerste ding wat God doet. para Deus poder alma que ativa sua conexão com Ele. Daarin kunnen we zien wat God als eerst doet met Ja. de ziel die zijn verbond heeft afgebroken met God. Para Deus por reconciliar com Ele. Ok, Dat God met hem kan verzoenen. 25, Éxodo 25, versículo 8. Oh, Exodus? Sí, Éxodo. We gaan naar Exodus. Ja. Ah, ok. We gaan naar Exodus. Excuses. 25 vers 8. Sorry. Exodus 25 vers 8. Ok. Ok, ito bisa, ilagan tra un santuario pami queda biba, mei dinang. Que men kiko Deus que para trás, para viver me Dus- dinang, Dus wat wil God dat we maken zodat hij in ons midden kan wonen? santuário. santuário. Juist. Een heiligdom. Juist. Juist, por isso te sei de forma que Deus estabelece para poder reconciliar com Ele. Want dit is de vorm wat God heeft ingesteld om de mensheid te verzoenen met hem. Wat de forma Deus te mostra amor, Op die manier laat God liefde zien, misericórdia, genade, perdão, vergeving juist, e reconciliação. en verzoening. E nada direito relacionam quebrar back conosco como indivíduo. Hier herstelt hij de relaties met ons als individuen. Juist, e vira back conosco. En zodat we weer één worden met hem. Dus de pergunta da Aue, como pareja quebrar Dus de vraag vandaag is, hoe kan een gebroken stel reconciliar com o outro zich met elkaar verzoenen? sem passar door die experiência aqui? Zonder door dit proces heen te gaan. Het Wat proces ik van het erbij? heiligdom. Romane, que Gaat dit, erbij? denken jullie? Gaat dit werken, denken jullie, broeders en zusters? In de bij toch?
Het gaat toch niet? el meester recibe amor de Dios. Este amor so por despertar amor. Want de mens moet de liefde van God ontvangen. Alleen door middel van liefde kan dit Juist. gebeuren. Waar que te dice que nada, Romanos 5:8. Dale para mí, Ron. In Romeinen 5 vers 8 zegt het dit. Juist. Dus dan is het kwijt. Juan 4:19 gava. 4:9. Want we hebben al naar 1 Johannes 4:19 gekeken en nu kijken we naar Romeinen 5 vers 8. Mas Dios te demonstrar su mes amor para conosco nessa aqui. O tempo nós estava a pecador ainda, Cristo amor para nós. Oh, mire. Que men tempo que nós estava de pecador in de Cristo. Wat, que men die. Oké. Dus, Yo lo vida. dus toen, zelfs toen wij nog zondaars waren, heeft God onze liefde getoond door Christus te sturen. Amen. Então, e não aguarda para nós direito com ele. En hij heeft niet gewacht totdat wij terug naar hem keren om te verzoenen. E a demonstrar seu amor para nós. Hij toonde zijn liefde aan ons. Dus er is het tempo que nós estava de pecador ainda. Pecador Want de tekst ainda. zegt toen wij nog zondaars waren. Dinge condition e In die staat Cristo morreu para nós. is Jezus voor ons gestorven. Wa, hoop je bij ons te bisa, e tinko direito para mim. Heel vaak zeggen we moeten eerst, Que mas homem of mulher te bisa, su pareja tinko direito para mim. dus de man of de vrouw zegt tegen zijn partner of haar partner, hij moet eerst Het moet, sim, hersteld worden. Hij moet eerst zijn fout onder ogen zien. correto, juist. Então, acaba a mim te toma ação. En dan zal ik actie ondernemen. Pero amor te net contrario, amor verdadeiro te net contrario. Maar ware liefde is net andersom. Amor verdadeiro te direito pro mim que sunco da malo. Esta toma iniciativa. Ware liefde neemt als eerst initiatief. Die neemt de stappen om te herstellen. Então, su amor agora, que cita te claim de verdadeiro. En die liefde dan die geclaimd wordt als waar, Esta bij direito é assunto. So, amor verdadeiro te contagiar. die liefde zal werkelijk herstel brengen. Want Juist. die liefde, hoe zeg je dat, verspreidt of besmet anderen. Juist, correto, juist. É bom. Para sombra, vak, imaginamos Jesus não hace lo que hace. Want stel dat Jezus niet heeft gedaan wat hij heeft gedaan voor ons. Onde não está ave, onde não está ave. Waar zullen we vandaag zijn? Nos condições de uma condição perdida. Dan zullen we in een verloren staat blijven. Nós quer divorciar para sempre foi Cristo. Dan blijven we separar. voor eeuwig en altijd gescheiden van Christus. Pero danke Deus, Deus te Deus, amen? Maar dankzij God dat God God is. Que a toma iniciativa. Laten we Juan Dat hij 3:16. initiatief nam. Laten we Johannes 3:16 bekijken. Nós tur conhecer vers, pero a nós te We kennen deze versen allemaal. a nós te mire de contexto de perdão, misericórdia. Maar vandaag zien we het in de context van vergeving en genade. Juist, esse ding é parte de matrimônio e noviazgo. Zelfs in de relatie van een huwelijk of een verkering. Juist, Juan 3:16. Kiko Deus hace la guarde pecador promet direito su fout. Cabe te bem Wat of heeft kom. God gedaan? Wat heeft God gedaan? Heeft hij eerst verwacht dat de zondaar zijn staat herstelt of wat? Dale numa, Juan 3:16. Johannes 3:16. Juist, Mike te pagar. Mas que será? Het visa para sombra, para sombra, Dios estima mundo assina tanto que ela dona suyo unigênito para quem que quer denje não vai perder,
mas tem vida eterna. Ok. Que men die que la asi, Dus wat heeft God gedaan? que la sali asi, Wat heeft hij als eerst gedaan? ku esnang ku afaya. Met degenen die de mist in zijn gegaan. Agora, bom, não se lê esse texto. Não se lê esse We texto. hebben deze tekst Que gelezen. nós, como pueblo de Deus, está sua esposa. Wij hebben de tekst gelezen dat wij als volk van God zijn bruid zijn. E Cristo é bruidegom. En dat Jezus de bruidegom is. Pero su bruid afaya. Maar zijn bruid is de mist ingegaan. Então, ele diz no Senhor que, apesar que é bruid afaya, Dus de tekst zegt dan, zelfs als de bruid de mist is ingegaan, Cristo estima é bruid assina tanto, heeft Jezus zijn bruid zoveel lief gehad, que ele estava capaz de duna, é tata de ele duna, e bida de you para salve bruid. dat de vader zodanig heeft gedaan dat hij zelfs het leven van de zoon heeft gegeven om het leven van de bruid te redden. E Cristo apseta sei vai essa aqui completo para salvar sua bruid. En Christus heeft dit aanbod aanvaard en is er helemaal voor gegaan om zijn bruid te redden. Por essa maneira, Pablo diz, é amor de Cristo te obriga-nos. Want zoals apostel Paulus ons zegt, de liefde van God verplicht het ons. Que é amor de Cristo zitten de nós, como Dus indivíduo, als Jezus' liefde in ons is, me não porta rabiar com outro. kan En dat ik erbij. niet boos zijn op de ander. Dat kan niet. Me não porta separar voor de outro. Ik kan niet gescheiden zijn van de ander. Me não bobisa para sombra da minha esposa a faia. Ik kan niet zeggen dat het is omdat mijn echtgenote de mist inging of de fout inging. Cristo também pode ser e querer sentar em seu stoel, em seu trono. Christus had het ook kunnen doen en kunnen blijven zitten op zijn troon. Não, pero ela entregar sua vida para sua esposa. Escuta Nee, nós. maar hij heeft zijn leven gegeven voor zijn bruid. Escuta nós. Wij. Juist. Ok? Você amor tem contagiar-nos. Maneira Pablo te visa. Dus die liefde moet ons besmetten of verplicht het ons. Ok, agora, prometo me siga de parte final. So, Voordat ik het laatste stukje behandel, Ok, lá me diz aqui, se nós não acaba hoje, nós acaba amanhã. laten we alvast dit zeggen. Als we vandaag niet eindigen, zullen we het morgen wel doen. Pero a pergunta tá, Romanan que, lá me diz, wak e manan, dinge chat, se Maar não de- que para nós vai ter com nuevo, com o tema. Maar de vraag is aan iedereen. Ik wil graag de handen zien van degenen die willen. Of we door kunnen gaan tot 9 uur. Se Romanan tá cansado, nós te parei rond af aqui. Als we moe zijn, dan kunnen we het hier even bijhouden. En dan gaan we daarna verder. Ok. We zullen ter espaço para pergunta também, Steven. Juist, correto, is aí mesmo. Er is ook een ruimte om vragen te stellen. Ok. De vir paar mang bailar te bai te bingi. Ok, nós vai rond af sim. Oké, we gaan afronden. Ze vai rond af, so mas nós sowieso nós tem touch parte agora bom. É parte de pergunta da basada do que nós se trata. Dinge piden aan Nee. nós se trata. Denk eraan, de vragenronde gaat om de gedeeltes die we hebben behandeld. Ok. Romano dan 2:4. Vou dar para mim rapidamente, meu irmão. Oké, Romeinen 2, vers 4. Ok. Bota menospreciar a riqueza de seu carinho, tolerância e paciência, sinsa o carinho de Deus está ibabo no arrependimento. Mirele. É riqueza lá em bole por dentro, ve? Nog een keer. Wak, nós não podemos menospreciar aqui. We kunnen dit niet vanzelfsprekend nemen. Wak, Deus é carinhoso, é rico de carinho, God is liefdevol de tolerância, in tolerantie en geduld. de paciência. In geduld. Deus pode divorciar-nos rato cava, e pode bailar nos rato cava.
God had al lang met ons kunnen scheiden. You see? Dus en die mistake de luce unos. Want hij hoeft niet met ons te Zie. blijven omgaan. Juist, pero si nota pa amor eigenlijk die Dios mist, si nota Maar als- ku Dios amor, Maar als God geen liefde was, lo nota tin reconciliación. zou er geen verzoening zijn. Pero ave Dios te desea pa nos pasa door die experiencia aquí, die santuario junto con él. Maar God wil dat we de ervaring van het heiligdom samen doorlopen. Nos Met con hem. él, dus el hombre cu Dios apart, De man met God apart, el mujer cu Dios apart, de vrouw met God apart y el mujer cu el hombre junto también cu Dios, die santuario. en de vrouw en de man samen met God in het heiligdom. Dus nós temos que salir dar el primer paso, Dus we moeten de eerste stap nemen qual tem que motivar 100% para amor. die 100% gemotiveerd moet zijn door liefde. Juist, we miren die con ave nós não podemos começar dingen section aqui na deal com problema. Dus kunnen we vandaag beter begrijpen dat we niet kunnen beginnen met het thema hoe je om moet gaan met problemen. Não, que nós não podemos salir apresentar problema. Dus we kunnen anders gezegd, we kunnen niet starten met omgaan met problemen. Mas ó, lá me diz parte chiquito. Se Want me, ik pak even een klein stukje. sim, se me sale dice, ok, tá de combos a llegar, de combos a que divorciar. Als ik ga Wat? vragen waarom jullie willen scheiden, Qual é o problema? wat is het probleem? Automatisch we dan je reactie. Automatisch krijg je dan reacties. E mulher dice, sim, para sombra, é amo tal e tal e tal. Want de vrouw zegt ja, want de man dit en dit en dit. Então, é amo dice, sim, não, pero é mulher tá kiko. En de man zegt dan ja, maar de vrouw dit en dit en dit. Pero, que tal se primeiro lugar nos despertar o amor de coração? Maar hoe zou het zijn als we nou eerst de liefde aanwakkeren in het hart? De qual está ausente dentro do seu coração. Die in beide afwezig is. Mire, então é amor ora nos revivar amor Dus wanneer dan de liefde wordt wakker gemaakt, nós tá poner problema bando rato dan zetten we de probleem aan de kant. e começa a mirar outro back para meio que é o de amor. En dan kunnen we weer elkaar bekijken door de ogen van liefde. Juist. Nós que reconciliar, nós que trazer toch reconciliação back com o outro. Dat we toch verzoend met elkaar willen worden. Juist. Dus mirando essa aqui ave, Dus wetende dit vandaag, mirando com indivíduo, persona, com Cristo, te worden reconciliar back, wetende hoe een persoon weer verzoend kan worden met Jezus, nós também aplicar o mesmo passo nan aqui para com a pareja casar. gaan we dezelfde stappen nemen met de getrouwde stel. Kuta ding, kuta rumo para divórcio, Die op weg is naar scheiding, para poder reconciliar com o outro back e com Deus na primeiro lugar. om eerst verzoend te worden met elkaar en God in eerste instantie. Ok. Pues a noite, mirando que hora vai, Dus vanavond, de tijd is al snel omgegaan. correto? Dus nós lo continuar com ele, We zullen daarmee verder gaan. pero me que para de ver primeiro nós switch vai ver parte pergunta. Maar ik wil eventjes hierbij stilstaan voordat we de vragenronde gaan doen. Juist. Deus está guardando riba nós, mi querido romano, para topa com nós de lugar santíssimo. Sabe me que laga dinge mente a noite. Dit wil ik in jullie gedachten achterlaten vanavond. E se Dat nós God op ons verwacht in het heilige der heiligen om ons te ontmoeten. se nós tem problema com o outro, meu irmão, Als wij problemen hebben met elkaar, broeders en zusters, entre abo com o romano, tussen jou en je broeder,
Rumang di sangre. broer van bloed, Rumang di iglesia. broeder van de kerk, Bo vizinha. je buren, Bo casa, bo vrij. je vrouw, je vriendin, Of bo relação com Cristo da quebrar. Bo nota studia bo Bijbel. Bo nota of bij je in de relatie iglesia. met Jezus is verbroken. Je studeert je Bijbel niet, je gaat niet naar de kerk. Ave Senhor de Bisa, ding e condição e simi bing. Vandaag zegt Jezus, in deze staat, als ik kom, Lobo no portin parte kumi. zal je geen deel met mij kunnen hebben. Você ave noite e amada da. Dus primeira vanavond is de roeping in eerste instantie Pa nós por direita, nosso assunto não para com o outro. dat wij onze zaak kunnen goed maken met elkaar. E solamente door die base que Cristo promete. Door middel van eerst naar Jezus te gaan. Juist. Dus door die bij nós por receber for de é amor e é carinho. Dus door eerst naar Jezus te gaan, kunnen we van Hem de liefde en de Carinho. vredelievendheid van Hem ontvangen. E a paciência e a tolerância para deal com o outro. En de geduld en de tolerantie om met elkaar om te gaan. Romano, kon ik de super serio, mi romano. Kon ik de hoopje Dit zijn serio. serieuze onderwerpen, broeders en zusters. Nós não podemos skip e coque en de verwacht que nós porte parte com Deus de reino de cielo. Deze stappen kunnen we niet overslaan en verwachten dat we deel kunnen hebben met Jezus. Dus we noite, nós está a oportunidade também, para nós me zitten real. Daarom geven we ook de mogelijkheid, want we moeten eerlijk zijn met onszelf. Se nós que chega, mi romano, nós cinco fix com een quebrar, en não tá bij. Als we het doel willen bereiken, broeders en zusters, dan moeten we de zaken op orde zetten. E você a noite, Deus te diz, se você tem algo contra uma pessoa, treche com Dus ela, daarom não zegt ofrenda God- para. Dus daarom zegt God tegen ons vanavond, als je iets tegen je broeder of zuster hebt, laat je offer staan en herstel met je broeders en zusters. Acaba bem, se caminho. Kom dan tot mij. Amen. Você a noite, tira um manang awe, aqui nanang guting algo com outro, continua desse online, pero Dus vanavond, dus- als er onder elkaar wat problemen zijn, bel outro, of topa outro, fixe coisa. bel elkaar of ontmoet elkaar om dit probleem op te lossen. E amanhã nós lo continua que tema. En morgen zullen we doorgaan met het thema. Amen. Amen. Steven, mi quero diz, prometo que terminar a parte, mi quero diz para que tu um ponto. Ja. Steven, ik wilde eerst even stilstaan bij een punt, voordat we afsluiten. Se nós back Romano capítulo 2, Als we teruggaan naar Romeinen, hoofdstuk 2. agora nós lemos versículo 4, Toen net hebben we vers 4 gelezen. pero nós também conhecemos em seu contexto, We gaan het even in een juiste context nemen. e nós lemos agora versículo 1 até 3. En we lezen dan vers 1 tot en met 3. Que minha maneira nós avisa ayer, Dus zoals we gisteren hebben gezegd, se você sentar com a pareja, me está escutando o tema aqui, als je met je partner deze thema's aan het beluisteren bent, of com membro de família, of met een familielid, então a causa e outro dolor, en de een heeft de ander pijn veroorzaakt, Kiko is porasi contra bof abo contra je, wat jullie elkaar ook kunnen aandoen, nós não podemos aqui ando riba schouder de outro. we kunnen niet over de schouder heen kijken van elkaar. Bisa sita abo ita ami tiração. En zeggen dat ik gelijk heb of dat jij gelijk hebt. Mas o prometo Pablo a pronunciar a palavra na nossa leção no versículo 4, Dus voordat Paulus de woorden heeft gezegd die in vers 4 geschreven staan, ela laga algo hopi duidelijk para nós por para que tu na je ave noite atrás. heeft hij iets achtergelaten wat heel duidelijk is voor ons vanavond. Laga nós lese. Laten we het lezen.
Het bisa PC bonoting excuse. Cada de boso kuta usga otro. Pa sombra den lo que bota usga otro, bota condena bomes. Pa sombra abo kuta usga ta práctica e mesmo cosnan. Keren, según el texto aqui bota mira bom claro ni ami ni abo no porting excuse. Dus volgens deze tekst kunnen we weten dat zowel ik als jij geen excuus hebben. Nós vamos buscar excuse delante de gente, pero den vista de Deus nós não tem excuse. Yep. Voor het aangezicht van mensen kunnen we excuses bedenken, maar voor het aangezicht van God hebben we dit niet. Com outra palavra, nós não por justificar nós mesmos que nós está bom den vista de Deus, por so excuse está justificação próprio. Dus met andere woorden, we kunnen onszelf niet als rechtvaardig verklaren voor God. Want dit betekent... Wat was het laatste? Por so excuse está justificação próprio. Want excuus is zelfrechtvaardiging. E justificação próprio está mentira. En zelfrechtvaardiging is een leugen. E mentira está abominação para Deus. En leugen is een abomination. Woord, Is iets verschrikkelijks voor God. Abomination for God. yeah. Right. Ja, me pui daar van Engels. Is iets verschrikkelijks. Is iets heel ernstig voor God. Yes. Versículo 2 de bisa nos Romanos, estima. Vers 2 zegt ons, broeders en zusters. E nossa cu o juízo de Deus, segundo a verdade, tá contra estão que tá praticar costan assina. E bota querer essa aqui o rende, o ora bota usga estão que tá praticar costan assina, e abo mesta assim mescos, que lobo escapa o juízo de Deus. Como nós podemos escapar o juízo de Deus? Hoe kunnen we dan de straf van God zo ontlopen? Com amigo tá tira falta riba mi casa, escape o juízo de Deus. Hoe kan ik, die de schuld op mijn vrouw aflegt, de straf van God ontlopen? Of mi casa tá tira falta riba mi escapa o juízo de Deus. Of mijn vrouw legt de schuld op mij af om de straf van God te ontlopen. E pergunta tá, nota nós tu dois tá de raça cair? De vraag is, zijn wij niet beide in een gevallen staat? Nota nós tu dois tem coração corrupto que tá pensa mentira pro meu bom? Zijn wij niet beide die als mentira? Yes, mentira, leugens. Zijn wij niet beide die als eerst leugens in onszelf laten opkomen? Kijk, com outra palavra, nós tá de mesmo raça, nós tá de mesmo natureza. Dus met andere woorden, we zijn van dezelfde natuur. Então, nós não podemos tirar falta riba outro que da bom em vista de Deus. Dus we kunnen niet de schuld opleggen op een ander of afschuiven op een ander om goed te staan in het aangezicht van God. Então, voor die perspectiva de santuário, meu irmão, estima, En vanaf het perspectief van het heiligdom, mijn geliefde broeders en zusters, nós também recuta nós turtin kudrenta denge santuário, zien wij dat wij allen het heiligdom moeten betreden. nós turtin ku passa denge experiência de santuário, We moeten allemaal door de ervaring van het heiligdom heen, como pecador não cair, als gevallen zondaars, para Jesus cobrir nós com sua justiça. zodat God ons kan bedekken met zijn rechtvaardigheid. Yes. Ni mais que com bom me pinta é assunto para me parecer bom em vista de Deus, Hoe goed ik het verhaal opstel, zodat ik goed sta in de ogen van God, me te queda pecador que tem mister de justiça de Cristo. blijf ik een zondaar die de rechtvaardiging van Christus nodig heeft. Anterior Pablo te bisa, Dan zegt Paulus, of bota menospreciar a riqueza de seu carinho, tolerância e paciência, sem saber que o carinho de Deus está ibabo no arrependimento. dan zegt Paulus, vers 4.
Que de contexto que você mira que tanto é que tá usga e aparentemente é que tá ok, tem Dus, mistério de arrependimento. Ja. dus in deze teksten kunnen we zien dan dat zowel degene die oordeelt als degene die denkt dat hij goed staat, hebben Yes. allebei verzoening nodig. Juist, mistério de arrependimento, mistério de conversão. Moet tot bekering komen. Pastor Pablo usa a palavra ohende. Want Paulus gebruikt de woorden o mens of kijk, Entende, amigo botar? wij zijn toch mensen? Que me ambos nos turti mistério de Kiko. Arrependimento, meu irmão Dus estimado. we hebben allemaal bekering nodig, mijn geliefde broeders en zusters. Que me ave noite, nogmaals, Dus vanavond, nogmaals, nos no por wak e outro. we kunnen niet naar een ander kijken. Então, wak, você Kiko é assunto que tá. Want weet je wat hier speelt? Se a mita pensa, mita ok, mita bom, tá mita razão. Dus als ik denk dat ik gelijk heb, dat ik goed sta, Sendo minha causa toch dolor, mas hurt outro. terwijl ik toch een ander heb gekwetst, Dingen wisje te parecer cada motivo. in het oordeel komt elk reden tevoorschijn, naar voren. Cada desejo, cada pensamento te parecer Elke verlangen, elke gedachte komt naar voren in het oordeel. Incluso o desejo que Deus te pone de coração para você humilhar o mês. Inclusief het verlangen of het Para você humilhar o mês. inclusief om jezelf te vernederen, Juist. Para você por acercar a pessoa que a você quer, que tá é culpável. om alsnog de persoon te benaderen die jij denkt dat eigenlijk die persoon schuldig is. E no momento que você negar esse sentimento e você negar o que Deus te pone de meu coração, En wanneer je wanneer je deze ingeving negeert, você não tem excuus diante de Deus. heb je geen excuus, kan je geen excuus hebben voor het aangezicht van God. Pastor Jesus te bisabo, bom mês era tu mami exemplo de humilhar bom mês. Want Jezus zegt van je moest mijn voorbeeld nemen door jezelf te vernederen. E Espírito de Deus a convenceu de saque pero bo a rechazar sentimento e. En de Heilige Geest heeft je van deze ingeving voorzien, maar je hebt dit genegeerd. Meu irmão, estimar que Deus por ajuda nos compreender cos na aqui. Mijn geliefde broeders en zusters, dat God ons mag helpen deze dingen te begrijpen. Pastor nanta mais sério de lo que nós ta imaginar pensar. Want dit zijn serieuze zaken, serieuzer dan we denken. E a mim te convenci que a noite Deus a papi que nós cada personalmente. En ik ben ervan overtuigd dat God tot een ieder van ons persoonlijk heeft gesproken. Que nós cada tem que estar fijando nos vista ribe santuário. Dat ieder van ons onze blik moeten richten op het heiligdom. Para nós picanan por woord perdonar dingen santuário. Zodat onze zonden vergeven kunnen worden in het heiligdom. Tanto estão casar e não casar. Zowel de getrouwde stellen als niet getrouwden. Nos turti mester de perdão. Wij hebben allemaal vergeving nodig. E perdão nos tem ora nos reconhecer que nós somos pecador. En vergeving ontvangen wij wanneer we erkennen dat wij zondaars zijn. No ora que nós está queda pensa que nós está ok. Niet wanneer wij denken dat we oké zijn. Que nós bom Deus bendicionar cada de humano e noite. Dat onze God ieder van ons kan zegenen vanavond. E maneira Steven avisa, nós também abre espaço e ora e para pergunta. En zoals Steven eerder had benoemd, openen we nu de ruimte om vragen te stellen Riba het tema apresentar. op het gepresenteerde thema. Pero prometo nos vai para e parte de pergunta. Voordat we overgaan tot de vragenronde, Nós também fazer palavra de oração.
gaan we eerst in gebed. Laten nos reza. Laten we bidden. Nos bom Dios está eterno. Onze goede Vader, eeuwige Vader, Nós te agradecemos, Senhor, que a presença está conosco no momento na aqui. we danken u, Heer, voor uw aanwezigheid op deze moment. Dank que a noite, oh Deus, nos podemos estudar e compreender que a palavra te bisa nos. Dank u wel, Heer Vader, dat we vanavond deze thema hebben kunnen bestuderen en hebben kunnen begrijpen. Conosco cada individualmente, oh Deus, tem que passar door die santuário. Dat ieder en elk van ons als individu door het proces van het heiligdom heen moeten. Es soltera, es soltero, es casado of no casado. De vrijgezel, de getrouwde of niet getrouwde. É viuda, é viudo. De weduwe. Es naam que não tem desejo para casa. Degene die geen verlangen hebben om te trouwen. Es nan divorciar. Degene die gescheiden zijn. Nós tour, oh Deus, tem que passar dentro santuário aqui. Wij allen moeten door het proces van het heiligdom gaan. Na primeiro lugar, nós queremos danken por sangue de Cristo Jesus derramado na cruz. Als eerst willen we u danken voor het bloed van Christus die vergoten is op het kruis. É a melhor maneira que eu posso demonstrar amor no mundo aqui, o Tata. De beste manier waarop uw liefde getoond kon worden aan de wereld, Heer Vader. Tá dor de manda, o único justima para salvar a humanidade. Was door uw enige geboren zoon te sturen om de gehele mensheid te redden. Laga pa awe noche, oh Deus, die awe pa dilante também. Dat we vanaf vanavond, Heer Vader, van nu af aan, Nós tur por reconhecer que caminho da nos falha e tá falhando. dat ieder en elk van ons kunnen erkennen dat we de fout in zijn gegaan of dat we fout zijn. Que nossa peca contra bo e contra nos proimo. Dat we tegen u gezondigd hebben en tegen onze naasten. Ajuda nós de reconhecer que está aqui, Tata de amor. Help ons deze dingen te erkennen, Heer Vader. Dank je pa bo amor. Dank u voor uw liefde. Dank je pa a cruz de Calvário. Dank u voor het kruis. Dank je pa plan de salvação. Dank u voor het reddingsplan. Dank je pa bo perdão. En dank u voor uw vergeving. E dank je que bota papia ainda conosco de nos coração. En dank u dat u tot op heden nog tot onze harten spreekt. Que bota chamando nos para vir na arrependimento. Dat u ons roept om tot bekering te komen. Não permite, oh Deus, que nos voam nanta será. Sta niet toe, o Heer, dat onze ogen zullen sluiten. A menos que nós tenhamos relação personal cubo. Voordat we een persoonlijke relatie met u hebben. Pa assim, oh Deus, se nós voam será, Zodat, Heer Vader, indien onze ogen sluiten, nós podremos em Cristo Jesus. dat we in Christus mogen rusten. E no momento que ele vem, é por ressuscitar-nos para nós viver para sempre com ele. Amen. En bij zijn terugkomst, dat hij ons kan opwekken, Heer Vader, om voor eeuwig met hem te leven. Dank je, oh Deus, por estar aqui. Dank u, Heer Vader, voor deze dingen. Queda conosco para o resto do programa aqui. Blijf met ons gedurende deze programma's. Inspirar-nos, mientras tanto, com perguntas, não worden assim. Inspireer ons terwijl er vragen worden gesteld. Para assim, que o abo pode contesta na bo pueblo. Amen. Zodat u uw volk kan antwoorden. Pastor, nós te pedimos que está aqui, em nome de Cristo Jesus. Want we vragen dit alles in de naam van Jezus E Christus. o pueblo de Deus te bisa. Het Amen volk van e God amen. zegt, amen en amen. Amen. Dank u, meu irmão, pela oração. Sim, dus nós vai para de pergunta que me debise romana trove. Dus we gaan door naar de vragenronde. Ja, sowieso, meu irmão, nós vai tingwa, nós vai papi de turcos. We gaan over alles praten, broers en zusters. Que men stay tuned pe tema, não que vai bini, tiki lo vai queda. Pasma eigenlijk lo passa door je, nós vai passa door je. Dus, Pashima. Pasma. Pasma.
Ja, Basmatanifica, dus babuka. Dus juist. Jullie verbaasd, zullen verbaasd. staan, jullie Juist. zullen verbaasd staan van alle thema's die besproken zullen worden Juist. gedurende deze Dus campagne. daarbij ding ouwe dan profundo. We gaan in diepe water. En Ons dan die zullen- hoppie tela pa korta. Juist, dat heb ik. Dan zijn er lagen nada We que hebben- ervoor. We laten niks buiten. Dan zullen wij papi die seksualiteit aanbieden. We zullen het ook over seksualiteit hebben. Vormen die je ziet. Hoe je het moet doen. Tú eres no si papi, dice que me stay tuned. Van Oké. alles. Bueno, no está abre espacio a pregunta, agora vamos sempre regla de oro e mantengo bailare per mantenere Oké. orde. We zullen nu overgaan tot de vragenronde. Denk eraan. Steek je hand op. Oké, de Juist, contexto. correcto manera Romabisa, Romano kutinam pregunta por isa naman. Zoals al eerder is gezegd, degenen die vragen hebben kunnen hun handen opsteken. E estão com no por isso na mão para um outro motivo diz que via de chat e nós também controlar chat para esse Degenen die niet de handen kunnen opsteken voor welk andere reden dan ook, kunnen dan in de chat even schrijven wat de vraag is. Yes, maar mire E romance se neka. se você uma pergunta ou remarque vou isso vou maar Als je een vraag of een opmerking hebt, kan je je hand opsteken. nós tiro romance neca Ik denk al abre We hebben zuster mic. Sinica. romance neca para abrir mais Sì, Moet ik- boa noite. Mi sto dicendo para aqui, então Steven, mi che tende e pergunta como assim Steven, é prima hanha, para me estar seguro que ela é sua pergunta contestar. Oké, dan Of broeder Steven de vraag even beantwoordt, zodat ik het ook doorgeef aan de nicht. Oké, mi pole se maneta inang, hermano sineka? Kan ik het zo lezen? Sí, pole se Sister. maneta inang? senhora me abre mic back back Oké. Sí, va mic te brievo, hermano? Sì, Ok. Steven. Bom, e pergunta de sineki. De Maioria vraag is, ja, maioria bia e Vaak? persone dat tende ko predicador nan, pastor nan. in veel gevallen hoort degene prekers of predikanten Sì, nanta pavi di pareja nan casa, dus matrimonio. die praten over getrouwde stellen. Pero su pregunta, ta que tal die is nan soltero avo? En de vraag is, hoe zit het dan met degenen die vrijgezel zijn? Es nan ko bida of matrimonio, dus nan bida fracasa of nan matrimonio fracasa. Degene waarbij hun getrouwd leven Juist. Juist. het niet hebben gered. Juist. E persona da pundra kiko ta passa che persona nei. Wat gebeurt er met deze personen is de Dus dan vraag. tambe uiteindelijk de creatie die Senhor nanta. Want ze zijn uiteindelijk ook scheppingen van God. Juist, en dat is maar je pouco mes het tende of ja, kasi no te tende die preek nang of kos nang ei. En die persoon zegt, vaak hoor je niks meer, hoor je geen thema's over zulke personen, zulke gevallen. Oké. Laat me just bisa sinigi. Ik zal zo zeggen. Ja, ding wat beting volg hintere seminario. Je moet de hele campagne volgen. We zullen wij traten als die personen nang kun no poranya you. Want we zullen ook degene behandelen die geen kinderen kunnen krijgen. Kiko sinam porasi. Wat ze wel kunnen doen. Dus het kon dit aan bestaan kun no te casa. Dus het telt ook voor degenen die niet getrouwd zijn. Kiko sinam porasi. Wat ze wel kunnen doen Pa Dios. voor God. Que men die no tem, wat zeker Dios no tem assunto de fracasso. Dus bij God zijn er geen gevallen van Ja. mislukkingen. Juist. Dios eigenlijk, wanneer we lezen teksten hoor, Dios Zoals we net de tekst hebben gelezen. Dios passa por alto tur pica. E a o que te llama nos por meio de su amor para reconciliar conosco. Door middel van zijn liefde roept hij ons op om met hem verzoend te worden. Hij heeft geen rekening gehouden met onze zonden. Juist.
So zitten tingo wak nos pika, Want als hij rekening moest houden met onze zonden queda wak nos pika, nos fracaso nang, en alleen focussen op onze mislukkingen, nos tour te perdi. dan zijn we allemaal verloren. Tandes nang guta masha bom mes ku outro, Dus zowel degenen die heel goed zijn met elkaar, que me matrimonio nang, guta bom, dus die getrouwde stellen die goed met elkaar zijn, e es nang fracasa, en degenen die mislukt zijn, tour do te vai perdi. allebei gaan verloren. Dus ela bisa assim que nos tour a peca, num dado momento nos tour a falha. Nos tour tingo vai perdi. Dus daarom zegt de tekst, wij allen zijn zondaars. We hebben allemaal gezondigd. Pero ave Dios que reconciliar com cada de nós, individualmente, seja casar, não casar, fracassar of vai bom. En God wil met ieder van ons verzoenen. Zij het getrouwd, niet getrouwd, mislukt. In welke situatie ook. Correto. Dus não tu me sei, sowieso não se vai deal com esse, pero não tu Dus we me gaan het sei sowieso wel, behandelen. Yes. Pero não tu me hecho com, okay, é matrimônio não vai bom and it's over. Dus blijf niet focussen op het feit dat het getrouwd leven of de huwelijk is mislukt. En ja, that's it. Yeah, that's it. Het is klaar. Juist, pero Dios tem algo para você também. Maar God heeft ook iets voor die persoon. E nós também estudar também. So Deus tem. En we gaan het ook behandelen. Você é solteiro não também. Deus estima cada solteiro, cada ende com não te vai casa, também valor para Deus, como se não gusta casar. Dus zo heeft God ook de vrijgezellen lief. Juist. Dus we gaan net zo. Sorry. Dus alleen bisa assim aqui, tá solteiro também tu bendição. Want het is ook een zegen om vrijgezel te zijn. E também casar também tu bendição. En getrouwd zijn is ook een zegen. Juist. Misa que o Arquenis também dat tem party para contestar e você. No. Nós está mesmo de good take over para Jennifer, dus met de party aqui. Ah, ok. Ora, danke Roman Steven, per contesta, danke pa e pergunta também com o assim. Dank u voor de vraag, dank u voor de vraag en dank u voor het antwoord, broeder Steven. Nós não saco de mais pergunta of remarken in het thema apresentar? Zijn er meer vragen of opmerkingen over het gebrachte thema? Romanen pois a mão. We kunnen onze handen opsteken. Ok, não tem pergunta, nenhuma pergunta. Er zijn geen vragen verder. E quando de nós desfrutar de tema à noite? Wie van ons heeft genoten van dit thema vanavond? Agora, quando de nós desfrutar de tema à noite? Laat me weten wie allemaal heeft genoten van dit programma vanavond. Tava tão bem para o tema aqui? Was dit een zegen voor u, dit thema? Para mim tá tão bem, show. Voor mij was het een zegen. Ik desfrutar imensamente DJ. En ik heb ervan genoten, enorm. Te espera com a também. En ik hoop voor jou ook. Dus de mesma maneira ora Dus op deze manier. Manhã com Deus que é mesmo horário, 7 da noite, horário de Holanda. Zullen we morgenavond dezelfde tijdstip, 7 uur van Nederlandse tijd. Nós também seguir desarrollar o seguinte tema. Zullen we verder gaan met de volgende thema's. E mas Steven mencionar acaba nós também deal com diferente eixos que tem de nos atualidade. Dus zoals broeder Steven al heeft benoemd, we gaan verschillende thema's behandelen die actueel zijn. Ja, diferente eixos que tem de atualidade enquanto tema na aqui. Dus verschillende thema's die actueel belangrijk zijn. Amen, tremendo. Steven, mi saco abot party mas. Ik weet niet of broeder Steven nog een klein stukje heeft. No. Daarom nossa tumer humanos o temo, nossa gracinang. Eigenlijk kunnen join também, muito com nós. Dank u voor het komen, voor het meedoen.
Juist. Junto com a Igreja Refugio de caso aqui. Samen met gemeente Refugio in dit geval ook. Nos eigen meneer Genis também explica hoe é seminário tão esperado. Zoals Argenis al heeft benoemd, deze campagne met volle verwachtingen. Juist. Nós não podemos perder nenhum tema. We kunnen geen enkele thema missen. Juist. Dus maar ja, nós messetei. Com o poder de Deus. Dus we moeten erbij zijn met Gods genade. Zullen wij descobrir coisas grandes de tema aqui. Want we zullen grote openbaringen ontdekken. Laga nós senhora misar Genis tem romano que vai reza, toch? Se mita. No, nós vai passa para a parte de canto, nós uma Eichel. Oké. We gaan over op het zingen met zuster Aishel. Okay. Juist. É também cantica tema no papiamento. Ze gaat het themalied in het papiaments dan zingen. Sim, mi no saco e manang kuting akita manang pa pergunta of zo. Ik weet niet of er nog vragen zijn. No te quero. Argenis, ame ba mi ma'am, pero boa noite. Muita que rabi esse tema dapat da hope importante, pessoa ami, bom, muita solteira, ni mi Agora, não não se traduzir, mami, churro. Não, pero muita contente com Steve na bisa, quando solteiro também, Deus te bendicionana, mesmo que sunang casar. Dank je, amen. Sim. Een opmerking. Ik ben heel erg dankbaar voor deze thema. Het was heel leerzaam en heel erg bedankt aan broeder Argenis en broeder Steven hiervoor, want ik ben vrijgezel en dat God heeft gezegd dat zowel de getrouwde als niet getrouwde stellen gezegend zijn. Amen, amen, amen. Tremendo. Nós também deal com tema. We gaan een thema behandelen Die persoon aan kuta soltera. voor de vrijgezellen. E também nós também deal com tema die persoon aan kuta soltera. Pero nanta lang nos bisa ding nanta ja met open relatie. We gaan ook een thema bestuderen over vrijgezellen, maar die in een open relatie zijn. Juist. Dus, in differente casos, nou? Er zijn verschillende gevallen. Wanneer, por ejemplo, Will Smith. Bijvoorbeeld Will Smith. Dus het is een soort van open relatie. Hij heeft een soort open relatie. Dus nós também deal que tem, plus nós também deal com bibamento, que tá picaf, no? We gaan het hebben over dit thema en we gaan het ook hebben over het samenwonen. Of dit een zonde is of niet. Samenwonen, sin te casar. Zonder getrouwd te zijn. Bom, dus kon ik het calentando eigenlijk de bullpen. Dus deze thema's zijn opwarmingen. Juist, pa na provardo presentar. Juist, maar ainda não escuta nada ainda. Ainda não escuta nada ainda, Reis. Dus broeders en zusters, we hebben nog niks meegemaakt. Oké, juist. Nós tem Roman Heibert, você quer dizer algo of você tem uma pergunta? Eu deve avisar, pero eu estou escrevendo em Bíblia, sim, a maioria ainda está que eu estou eficácia. Ik wilde alleen even toevoegen. Eu vou dizer sim. Sim, oké. Wat compreender, Roman? Ik wilde even toevoegen dat de meeste mensen wel weten dat dit een zonde is, het samenwonen zonder getrouwd te zijn. Sim. Dank je, Roman Heibert. Eu não quero dizer, sim. Dank je. Sim. Ok. Bueno, Roman Eichel, nós Roman Eichel tem para entonarnos cantica final. Dus Aishel, gaat u ons meenemen in het themalied? Sim, Tremendo. ok. Danke. Então, me queria maar danke para o mensagem. Deus bendicionamos cada Teve também a traduzir. Ik wil ook jullie danken voor dit programma. Dat God jullie ieder mag zegenen. En ik heb genoten van het programma. Ja, en ik wil jij ook bedanken. Voor het ook dank voor het vertalen. Even meer die Dios cantica. Meet un party feliz, che familia di Dios.
lava de fuente, mita limpia, junto com Jesus, nossa cana segura, mitum parte de família, e família de Deus, lobo tende nossa bisa, rumanang akinang, tapasó nos don família, e nos turta uni. Ora un está sufriendo, nos turta sintie, y de cada victoria nos turta goza. Mitum parti feliz, che família de Dios, lava de fuente, mita limpia. Junto com Jesus, nossa cana segura, mitum parte de família, e família de Deus, de casa de pobre, pe palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder está de mim. Minta digno de nada, malabá sea Dios. Mitum parte feliz, de família de Dios. Lava de fuente, mita limpia. Junto com Jesus, nossa cana segura, mitam parte de família, e família de Deus. Amém, amém, amém. Amen, amen. Dank je, Miroman Stima. Tiff, no mic. Dank u, mijn geliefde broeders en zusters. Yes, Mirumana, nós está bij clausurar no momento na aqui. Broeders en zusters, we gaan nu afsluiten. Nós queremos pedir eigenlijk desculpa We willen eigenlijk een verontschuldiging brengen. para a inconveniência eigenlijk o tava te tingo nossa start laat. Dat we te laat zijn gestart. En ook eigenlijk nós bij terminant ik laat. Dat we ook wat later eindigen. Dus nós desculpa PC. Dus onze verontschuldiging hiervoor. E eigenlijk petition speciaal kom ik pedir Romananta. En ook een speciale verzoek wil ik aan jullie vragen. En nós e inteira campagne de oração. Houd ons en het hele campagne in gebed. Hoop je oração nós temos stemmen Romanos. We hebben heel veel gebed nodig, broeders en zusters. Oké? Midden wij pedir uma Edmira te. Ik zal aan zuster Edmira. Ja, boa noite, Romana. Noite, Miruman. Goedenavond. Bote desejar die sera com palavra de oração para nós. Wens u af te sluiten met een gebed, een woord van gebed. Amém. Todo honor e glória a Deus. Amen. Alle glorie en eer aan God. Amém. Nós, Teresa. We willen bidden. Ok. Amante Tata, que da Bíblia altura na de cielo, Senhor. Vader in de hemelen, Heer Vader. Santificar sea bom nome, agora e para toda eternidade. Worden geheiligd van nu tot in de eeuwigheid. Tata Santa, we noite, nós agradecemos. Heilige Vader, vanavond danken wij u. Para boa palavra de vida. Voor uw levenswoord. Boa palavra de sabedoria. Voor uw wijsheid, voor uw woord van wijsheid. Boa palavra de fortificação. Voor uw woord van versterking. Boa palavra de fortaleza. Voor uw woord van kracht. Tata, dank we noite. We parte que o 13. Bedankt vanavond voor het thema die gebracht werd. De qual o pueblo tem grande necessidade de estar aqui. Waarvan uw volk het zeer nodig heeft. Qual é parte de perdão. Het thema van vergeving.
Senhor, dank u pa abo kwa bij de cruci Calvario. Heer Vader, dank u voor het kruis. Pa awe nos por hanya pordon. Zodat wij vandaag vergeving kunnen krijgen. Kunnen ontvangen. Y así nos por pordona nos prohimonan. Zodat wij ook onze naasten kunnen vergeven. Meskos ku abo ta pordonanos debedorna, Senhor. Net zoals u de schuldigen vergeven. Tatala ku awe nos cada uno Dat we vandaag por reconciliar ku abo na primeiro lugar. Dat we vandaag ten eerste met u kunnen verzoenen. E cada persona que nos porte algo contra de ti, Senhor. En met ieder waarmee wij iets een probleem hebben, Heer Vader. Pastor Senhor, nos cada tem desejo. Want Heer, we hebben elk het verlangen. Pa ora en nu banaan die cielo abre. Dat wanneer de hemelen zich openen. Nos cada tem parte junto com você. Dat ieder van ons een deel met u kan hebben. Para noite, Senhor. Maar vanavond, Heer, nos quer pedimos. Willen wij u vragen. É poder de Espírito Santo. De kracht van de Heilige Geest. Para sombra sem poder de Espírito Santo. Want zonder de kracht van de Heilige Geest. Nós não podemos nada arriba nos mes. Kunnen wij niks doen op onszelf. E babisa separar for dibo. En u zei, apart van u. Nós não podemos isso aqui. Kunnen wij niks doen. Dat beseffen noite, Senhor. Daarom vanavond, Heer. Ajuda-nos, Senhor. Help ons, Heer. Para nós porhanha e dom de perdão. Dat we de gave der vergeving kunnen ontvangen. E dom de reconciliação para com outro. De gave ter verzoening een met een ander. Ensina-nos. En leer ons, Heer. Com os inimigos, Senhor. Dat onze vijand, Heer. Está canando, está buscando. Ons opzoekt. Quem é poder orar? Wie hij kan verwoesten. Pero ajuda-nos para nós mirar nos romanos como inimigo. Maar help ons om onze broeders en zusters niet als vijanden te zien. A sombra é guerra tá contra Abo e Satanás, Senhor. Want het oorlog is tussen u en de Satan, Heer. E laga-nos por entregar turcos na Abo. En dat wij alles mogen overgeven aan u. Pa Abo por bringar-nos batalha, Senhor. Dat u onze gevechten kan bevechten, Heer. Bendicionai o programa aqui grandemente, Senhor. Zegen deze campagne groot, Heer. Tu resonang e bishita na irumana ku porta teo en noche, Senhor. Alle bezoekers en broeders en zusters die vanavond aanwezig waren, Heer. E predicador, translate na Holandês, Senhor. De preker en de vertaler, Heer. E dank u, Bo Espírito Santo, que estava tei, junto conosco cada Senhor. En dank u voor uw Heilige Geest die aanwezig was met ieder van ons, Heer. Agora conosco também despedir, Tata. Nu dat we elkaar gaan verlaten, Heer. Queda conosco, Senhor. Blijf met ons, Heer. Dona-nos dulce noite, Senhor. Geef ons een hele fijne avond, Heer. E traze-nos manhã com Deus que. En breng ons morgen weer. Que mesmo gozo para seguir escuta a boa palavra, Senhor. Met net zoveel enthousiasme, Heer, om uw woord te horen. Por essa que nome te pedimos, Senhor. Dit alles vraag ik u, Heer. O perdão nos falta, não, Senhor. Met vergeving van onze Vader, Heer. Den het dulce nome poderoso. In de heerlijke, krachtige naam. De Cristo Jesus. Van uw Zoon Jezus Christus. Amen e amen. Amen en amen. Dank u, Senhor. Dank u, Heer. Amen e amen. Dank u, Roma Edmira, para a oração. Dank u, zuster Edmira, voor het gebed. Me quero agradecer imensamente, Roman Steven, por aqui preparando vida para nós hoje noite. Ik wil ten zeerste onze broeder Steven, die het woord van God heeft gebroken voor ons vanavond.
Me quero agradecer o man tef, quapone momento que pora traduzir para nós ave. Ik dank ook zuster Tiffany die mee heeft geholpen met het vertalen vanavond. O Deus bendicionado grandemente. Amen. Dat God mij groot mag zegenen. Vacina como por seguir de tal instrumento de Deus humano. Dat ik een instrument in Gods handen mag blijven. E me quero agradecer cada de nós humanos com a encascouder de campanha aqui. En ik wil aan ieder zuster en broeder die deel hebben in dit programma, in dit campagne, Vacina por ser possível. om dit mogelijk te maken. Dank u para você apoio. Dank u voor jullie bemoediging Juist. En tot dank u para você oração também. en ook voor jullie gebeden. Meu humano turcos bom final. Maar broeders en zusters, aan alles goede komt een eind. E é bom dia parte a noite que nós chegamos no final. En aan het goede zijn we tot het einde gekomen vanavond. E nós temos que ver tema yango Deus o poder. En we moeten zeggen tot morgen met Gods wil. Guarda el link. Bewaar de link, Paso ribe meso link e nós também conectar maar yango Deus o poder back. want morgen zullen we hetzelfde link gebruiken om weer samen te komen. Amém. Tremendo. Amen. Ok. Tremendo. Feliz noite, meu irmão. Feliz Fijne noite. avond aan iedereen. Doei. Guardo. Doei, doei, doei. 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 Tot